Zeker weer naar blote wijven lopen. Nee, je gaat vandaag even voetbalboel in, jongen. Godverdomme, nou, daar word je ook krok. Joren van, hè? Ouwe zeikert. Het is niet te geloven met die vent. Je wordt een geestelijke storf van je oude peuren, hè? Foutje. Nou, een keertje. Nog een eens tijd van de nog een eens tijd om dat ding in te vullen. Ach, lekker. Ja. Zeg nou je. Nou, oké. Ja, zo. Maar nou word je geestelijke storf van je. Nee. Zo, ook alweer gebeurd. ADO Den Haag. Nou, of ADO of 1. Feyenoord 4. Wat zeg je nou? Ja, Feyenoord is toch veel beter, man? Nou, je hoort het toch. Ik zeg ADO Den Haag. En zo, wat hebben we met Feyenoord te maken? Gewoon ADO Den Haag. Dat is gewoon Den de Wit, gewoon. Nou, dat zijn een stelletje pakjes boten, jongen. Ja, dat is fijn hoort maar hoor. Ja, verzinsen, heb jij verstand van voetballen, jongen? Ik heb het altijd gehad, ik zit er wel eens ook naar te kijken. Je bent godverdomme, jongen. Ik zeg het aandeel, ja, maar met de kut, fijn. Nee. En zeggen ze zo, je bent godverdomme, goed bij je verstand. Nee. Je aandeel, de haat in mijn tentje speelt. Thuis! Nou, het fijn dan ook. Je bent godverdomme, die grootwijn. Dan zit je bemoeien met je eigen. Toen je een jeugdje. Maar ik vind er helemaal niet van. Oh, dankjewel hoor, meneer. Ja. Ga maar naar de school. Zeg, ga maar lekker vreten. Zoek een oudje pestkleurig kop. Want ik word er nou ziek van. Zeg, je denkt dat je alles beter weet en zo. Terwijl je beter weet. Ik heb gisteren op de teletek gezien dat ADO bovenal staat. Zeg, zal ik het even laten zien? Ja. Kijk, staat nummer 1. Kijk wie staat hier. Kijk wie staat hier. Nummer 1. ADO. Lekker belangrijk. Nou, dat is wel lekker belangrijk. Je ziet dat ik gelijk heb, hè. Weet je, je hebt helemaal geen verstand op voor mijn voetbal. Je ziet dat ik gelijk heb en hou ik even je muil. Zeg, want ik weet het allemaal weer. Je geeft nooit iemand gelijk, want ik heb er gelijk. Ja, je bekijkt het. Feyenoord is toch het beste. Mijn zesde. Daar hebben we het niet over. Jongen. Hij kan lekker naar de klote lopen met zijn pleuris voetballen. Jongen. Nou, het is niet te geloven met zo'n vent. Ik zie Excelsior die staan. Ja, maar nou. Wat je maar, houd je maar even, je ziet dat ik aan het zoeken ben. Ja, maar dan gaan we pestpleuris van jou altijd 1000 keer, godverdomme weer. Ja? Maar. Ja! Celsius speelt in de eerste divisie. En daar blijven ze voorlopig lekker in. Ik zeg, hoor je wel? Met klikklauwen naar die pestplut uit mijn mouw van dat gezicht van je, vuile vieze. Oh, ja, dan moet je in je kop nemen, vuile vieze. Godverdomme, ze zag een reinige pestpleur is laaien. Ik word er geestelijke stort van je.